De Christmerk op het Ameland is het teken dat de Adventure Run weer georganiseerd wordt. En deze keer stiert de organisatie voor het eerst op eigen voeten. Tot aan vorig jaar hebben we altijd samengewerkt met SV Friesland. En dit jaar werken we voor het eerst samen met Leonidas uit Leeuwarden. Maar de wedstrijd is eigenlijk een niet aangemelde wedstrijd bij de Knauw. Wij dachten dat het geval was, maar dat is niet het geval. Maakt verder eigenlijk helemaal niks uit. Maar ja, als je het zo zou willen noemen, het is een wilde wedstrijd. Een wilde Adventure Run. En waar ben je dan de favorieten? Deze Mariska Kramer is parcoursrecordhouster. Ik heb jou een week alleen had ik me helemaal het leblage dus draafd op een marathon. Ja, we doen een jouw week met heel rustig gegaan. Ik heb geen flauw idee. Het leek het mij verstandig om net het onderzoek te kunnen te helden. Kijk ik net waan. Raymond van Lunzen is parcoursrecordhouder bij de Malië. Ah, 9 man die doet mee en ik acht 9 man wel een van de favorieten als een van de favorieten. En ik denk dat hij dat parcoursrecord ook wel moet kunnen pakken. Het is de eerste keer dat ik hier een halve loop en ik heb in ieder geval van andere atleten gehoord dat het een hele zware halve marathon is. Dus ja, we moeten maar even zien. Hè? De marathon en bak, succes! Ja, dankjewel. En dan krijgt van Twaan is het vier de hele marathon op Ameland van start met Erik Negerman die het heel vlot uiteen zet. Hij weet dat hij een voorsprong in de eerste helte pakken moet op de marathonploeg van Luc Crottoir. Luc Crottoir, meervoudig Nederlands kampioen op een marathon, is hier met zijn team atleten en zit in de achtervolging. Raymond van Lunzen zit nog in dat groepje. En daar is Mariska Kramer, de houdster van het parcoursrecord. 1 uur, 19 minuten en 16 tellen. En ken dat scherper. Erik Negerman had de jacht inzet op het record van Raymond van Lunzen. 1 uur, 11 minuten en 56 tellen is voor deze Negerman gewoon wij een tijd die te heljen is. Hij komt uit de baanatletiek en had al eens 1 uur en 4 minuten die 1 uur de hele. Hij neemt voorsprong op de achtervolgers uit Eindhoven. Mariska Kramer ran in Philadelphia een nieuw PR op de hele marathon. In 2 uur 34 minuten. En ja, hoe bot ben je dan hersteld hier op het Ameland? Negerman zocht er heel fris uit. Hij breidde de voorsprong uit van 25 tel naar maar liefst 50 aan het einde. 4 hele kilometer straan had het er dan op zitten. En hij leidt op schema, ook voor het parcoursrecord. De achtervolgers zijn alle man van Eindhoven, van Luc Crottoir, de man hier in het green achterom. Zij beziekje om het deze man de Fries om uit bols het dreig te meidjen. En Mariska Kramer weet keurig de aansluiting te houden bij de voorsten van het peloton. Dit is de nummer 12 van de wedstrijd, Megersha Gedisha. En hij zocht het verschil met Negerman oprennen tot oer de minuut. Zijn clubgenoot rent achter hem, maar het is Negerman die het wel degelijk die voorsprong vasthouden kan. Wat hiet, hij rent bij de man wij. En dan gaan we kijken wie de nummer 1 gaat worden, wie de winnaar gaat worden van deze 8e Adventure Run daar van Ameland. Erik Negerman verpulvert het oude parcoursrecord met maar liefst 1 minuut 54. De nieuwe tijd wordt 1 uur 10 minuten en 2 seconden. Een prima prestatie. Het waaide hard, dus dan is het altijd nog even afwachten wat je op de terugweg verliezen aan tijd. Maar uiteindelijk viel dat wel met. Het komt wel aardig tegen de wind in, het tempo ook nog hoog houden. Dus ja, het is uiteindelijk ruim onder de tijd van Raymond. De nummer 12 wordt Megersha Gedisha op 1 minuut 28. En Mariska Kramer verbetert haar eigen parcoursrecord met maar eerst 2 minuten en 6 seconden naar 1 santje 10. Parcoursrecord van 2 alleen, toen wie ik nog net zo spits op het ren. En ja, ik had de oorstad nog maken om me helemaal op het ren te lezen. Dat, ja, het ren gewoon wat flattertje worden. En dus had Ameland 2 Friese winners van de 8e editie van de Adventure Run. Erik Negerman en Mariska Kramer.